Nou, goeie. Ja, goeie. Je stond gewoon. Ja, een beetje afstellen. Beetje Een afstellen. beetje afstellen, ja. Een beetje stationair afstellen, carburateur een beetje goed afstellen. Mengsel van benzine en lucht, zeg maar. Dus ja, dat ben ik een beetje aan het doen. Ja. Ja, En is dit van die? ja zeker. Ja? Ja. Ik heb geërfd van mijn opa. Ja? Ja. Oh, bijzonder. Ja, zeker. Heel bijzonder, ja. Ja. En is opa er nog? Nee, dat niet meer. Oh, Nee. dat is jammer. Nee, ja, dat is heel jammer inderdaad. Maar hij heeft me dit wel nagelaten. Ja. Ja. Het was mijn opa zijn hobby inderdaad. Ging altijd wel mee met ritten en zo. En ja, sinds hij overleden is eigenlijk heb ik het overgenomen. Ja. Ja. Ik heb hem vorig jaar is hij helemaal geverfd. Er zit een net gereviseerde motor in, die heb ik er 3 maanden geleden ingebouwd. Oh, dat doe je zelf? Ja, heb ik zelf met 2 vrienden heb ik dat gedaan. Nee joh. Ja. En ja, ik onderhoud hem heel goed. Ja. Ik hou hem zo mooi mogelijk. Maar als we een keer door de modder gaan, vind ik het ook niet erg hoor. Dat, Oh, hij hij mag ook wel vies worden, ja, zeker. Ja. Maar Ja. hoe oud bist? Ik ben 20. Oké. 20, ja. Ja. Nee, hier is het vrij. Nee, ik moet over 2 uurtjes werken. Oh. Ja. En wat doe je voor werk? Ik werk bij DHL als bezorger. Oké. Ja, ja. Ja, oké. Dat is, ja, dat doe ik op het moment, ja. Ja. Maar hij is voor iets oors leert, denk ik. Of, Ja, klopt. Nee, ik heb melkveehouderij heb ik, gedaan, de opleiding op Eres. MBO 4 is dat. Ja. Ja, die heb ik vorig jaar afgerond. Maar ik geen boer. Nee, zoals het nu lijkt niet, nee. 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 Dat, ik vond het een hele leuke opleiding, dat wel. Hoor. Alles, en ik vind het ook nog steeds leuk werk, maar ik denk niet dat ik mezelf daar later in zie. Nee joh. Nee. Maar is dan nog een orenplan dat denkt van, nou, Ja, dat wil ik leren? Of, Ik ben wel om me heen aan het kijken natuurlijk en de techniek en auto's vind ik wel altijd wel heel leuk. Misschien ooit daar nog eens wat in, maar ja, ik vind het heel lastig. Dus Ja. nog even verder zien. Ja, dus dan maar pakketjes rondbrengen. Ja, nou, dat voor nu even kan dat mooi inderdaad. Ja. Deze is uit 1943, ja, een Willys MB. Wat vind je er nou zo mooi aan? Ja, de hele rijbeleving van zo'n ding en dat het in de oorlog gebruikt is. En ja, vooral de rijbeleving en dat je er zelf alles aan kan sleutelen. En ja, je kan er ook overal mee heen. Je kan door het bos, je kan over de weg, je kan noem het allemaal maar op. Ja, dat vind ik er eigenlijk wel het leuks aan. En ja, de andere mensen die je om je heen ziet, die vinden het ook altijd leuk, wordt altijd naar je gezwaaid. En ja, dat eigenlijk wel een beetje. Ja. Ja, En hier is een goede bal met die paken? ja zeker, ja. Ja? Hij liet me al heel vroeg rijden in deze auto's, dat vond ik ook prachtig natuurlijk. En ja, ik deelde de hobby's wel, zeg maar wel met hem. Hij heeft me mee ingesleept, zeg maar. Ja. En ja. Dus hij riet altijd nog een beetje mooi, zeg maar. Ja, bijna wel, ja. Eigenlijk wel, ja.